omdat er zoveel mensen waren, toen is hij extra gekomen.
dus je drinkt het water eruit, maar die kruiden die blijven erin zitten. En het heeft een beetje een soort cafeïneachtig, best wel sterk. No, no. Zoveel kinderen, omdat dat eigenlijk het enige is wat wij kunnen hebben. En dat geeft ons weer een reden om soms op te staan. Van Santelmo. Just a regular one, just a